Yeah. I'm gonna be eyeing like a lion, Zion. Yeah. Hey, Bob Marley, here we go on your flow. Liver broke, the Nala winced up in smoke. The label, the last laugh, and yours truly the joke. 360 deals, choke. Beta, what you just laughed on coke. Sowieso dat, zeker nooit ook. Er zal te minder, kan er maar één de winnaar zijn. Dat is slim, Tim. We laten ons niet kennen en we gaan gewoon maar door. Want wie niet tegen zijn verlies kan, die is maar 360 deal. Zielig ho, beter over de coke dan 360 provoke. Dat is ook op en rook. En dat dan weer wel zo gezegd hebben. Het witte wel uit de nood. Bel 360 equals de bolgenaaid in de knel. Beter helemaal nooit dan pijl snel. Kom er en kwel, het dat wel. Onredelijk en jaloers, wannabe zorgen in de hel. Ik blijf liever onafhankelijk stil dan dat ik op 360 iets wil. Ik leg dus echt beter weg onderweg dan dat ik in en over 360 iets zeg. Ook de spookjes weg uit de drag. Vertel, ik ben liever arm dan dat ik tijdelijk soorten met voor financieel beetje rijk heb geleefd. Dat map rap samengevat. No capra, bonsa, pep rap, app en high speed recap. Free independent strap. Slug drop on my lap. 360 break mijn ballen in mijn, yeah, nap. Ey, je dompelt in crap. Zap, op de smoke broke. Ga op je bek, geld op de kraak. En dat geld voor je nek je onafhankelijk heb gemaakt. Dat wil zeggen financieel volmaakt. Dat vol zelfvertrouwen blaakt. Je ballen toont, oeps, iets te naakt. Dat je voor 360 voor lul staat, heeft geen enkele baat. Zo gezegde maat, alles veel te laat, inderdaad. Altijd veel honger, lijkt of veel graad. Een psychopaat. Ofwel de heimelijke lyrical piraat, dat het rijmen laat, tot het geschreven staat. Puikwerk uit je naad. Als je dat maar 360 ronduit laat, kreeg eindeloos zwart zaad. Vriendschap is een illusie, maat. Dit was gratis, goede raad voor als je het maar laat. Mixen modieus, keppel en gelebba gewaad. Als mensen erger je boeren wordt bij de daad. Veroorzaak je een heilige jihad als je dat maar een 360 graden laat. Dat wil zeggen, de vrees aan koekje leggen. Niemand zeggen, je kan altijd jezelf omleggen. Zoals een dubbeltje op zijn kant, heb er niet boven onbegrensde tijdelijke rijkelijk verstand. Hey, als de klok rond om de pand, als alles een wonderland, welkom, dit is het land. Van alles aan de tand, want de schand duwt je over de rand. Van je roze wolk op je plaat in het zand. Ja, na 360 graden welkom en dit is het land van zonder verstand. In ieder geval uitgekookt als onderpand dat altijd overspant. De roddelkrant verrot de appel en de mand maakt de rest de chant. Dit is het land van Neverland, Peter Pan, nee, look, koekoekje, zoek gewonde voorwerpen niet aan te scherpen. Dus blijf liever bij voorwaar binnen de perken. 365 dagen per jaar werken voor de sterke. Hey, maar dat is de, ja, de gaap van de eeuw. Maar die komt niet van deze leeuw, deze Iron Lion, ja, is made in Zion, ja. Okay, here we go, yeah. Rastafari, I thought you know the first man. Yeah, we all came originally from the black man. The first spirit on the earth was the black man, Rastafari. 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 Bob Marley, rest in peace, Iron Lion. You're with the Judah, yeah, Giant Zion. Hey, freestyle Bob Marley van Verlee, hey. Respect aan de Indianen van wel geleden, lang geleden, je weet wel, koloniale tijd. Dat is een fatsoenlijk mens liever kwijt.
want je werd beroofd van je land door witte mensen zonder verstand. Ze namen je mee met een whip, zo op een schip, en je kreeg fucking de zweep over je heen en je kon roeien naar een onbekend land. Want ja, dat was het enigste wat er knabbelde aan je verstand. Waar ga ik heen? Ik heb nooit de zee gezien van zo dichtbij. Maar hey, dit schip dat gaat mijlen over zee. Ja, toen kwamen er snorkels erbij en die waren ook al ver heen. Want die hadden mushrooms op, die zeiden wow, die Indians. De Native American Indians, die DAA, die gaan bij de Mexican op bezoek met die mescaline. Hey, moet je over een paar eeuwen zien, dan heb je high speed. Lekkere snuif voor een goede vuist, maar dat neemt niet weg. Hoe is Amerika daar gekomen? Nou, niet door Columbus en de koloniale tijd, want dat scheld ik liever kwijt. Ik schaam mezelf kapot, ja, echt, ik vind het zo rot. Ik ben zelf ontvoerd geweest op mijn 5 jaar oud en altijd gediscrimineerd. Hetzelfde als de gekleurde mens is alles wat ik wens, is dat alles weer normaal was. Ja, vroeger toen was alles nog geluk en gewoon is het zoals je weet wel. Hey, je bent verkouden, je hebt je muts, je want en je das en je gaat er tegenaan. Want je kan opstaan, je hebt een moeder bij je. Ja, jij wel, ik niet en nooit gehad. Ja, tot mijn 5 jaar oud, maar zij was zwaar verslaafd. Ja, tot boer gemaakt. Maar dat maakt niet uit, dit is mijn leven. En mijn leven is niet vergeleken bij de slaven van weleer. En dat doet mij zelfs nog zeer wel zeer, want discriminatie geldt ook voor mij. Want toen ik al klein was, hé man, ik had nooit geen kans, want ik was altijd de kind van die junk. Altijd die kind van die junk, die telt niet mee. Nee, net zoals die Marokkaan, die Antilliaan en ik, die junk doen, die doen gewoon niet meer mee. Maar we zitten in een maatschappij, dus wat wil je dan van mij en van jou? Ja, ik wil dat je zegt, je houdt van mij, ik hou van jou, ik ga van jou door het vuur en ieder uur. Ja, kijk niet zo zuur, ik smaal en nou de naal, want ik heb spijt voor mijn voorouders. Want oké, de vikingen hebben Amerika dan wel ontdekt, maar waren ook weer snel weggejaagd. Want ja, die Native Americans, you know, die Indians, yeah. Hey, hij is net als een Viking, maar dan over zee. Maar wat doe je bij anderen in zijn land? Ja, dat knapt aan je verstand en de Viking kon weer gaan. Want de Indianen schoten met pijl en geen banaan. En met dat vuurtje, ja, ging dit schip ook aan. Ze moesten wegvaren met het schip in de brand, want hun dorp was al weggeveegd aan de kant. Je weet wel hoe ze dat doen, ja, scalp like predator prey, hey. And one day, they came back, but not as Vikings, as a matter of fact. But as the colonial, how can I say it in a good way? Let them say, de Jehovah's getuigen, by the way. Klop, klop, kun je even openmaken, what the fuck? Klop, klop, ik heb hier een schip met what the fuck? Oké, wat is dat dan? Tot op de nok, gevuld met slaven, what the fuck? Wow, Dr. Martin Luther King heeft hier vast nog wel een dikke kluif aan, maar het is pas over een paar honderd jaar bestaan. Maar die man is al van ons heen gegaan. God, ik bid voor zijn ziel, want hij was een moslim en ik wil niet dat hij brandt, maar dat hij in de hemel komt. En ik bid voor iedere moslim, sluit je bij ons aan, Jezus is de weg. En ik verlos jou van deze pech, in Jezus Christus' naam. Zullen we altijd blijven bestaan. Amen.